Goed. Wat we daar gaan doen is eerst een stukje beginnen met rekken, strekken. Vervolgens gaan we allemaal oefeningen doen, zowel voor bovenlichaam als onderlichaam. En uiteindelijk even lekker alles flexibel maken, zodat we de dag kunnen voortzetten. Vol energie. Goed, als er... Oh, er komt nog iemand. Zo. Om te beginnen gaan we zo meteen 30 seconden eerst jumping jacks, dan 30 seconden hakken bil, dan 30 seconden knieheffen en 30 seconden burpee met een makkelijkere variant en omhoog klappen. Dat rondje gaan we 3 keer doen, dus we zijn meteen lekker warm. Oké, zijn we klaar? We beginnen met 30 seconden jumping jacks. In 4, 3, 2, 1 en start maar. Eventueel stappen als je denkt van nou, het springen is me te pittig voor in de middag of als je knieklachten hebt. Ja, maar je strekt helemaal tot boven. Zometeen. Knieheffen in 5, 4, 3, 2, 1 en knieheffen. Knietjes omhoog. Eventueel stappen in plaats van springen. Je leunt een klein beetje naar achteren, navel in, zodat we ruimte hebben om je knieën omhoog te trekken. Zo meteen wakker bil. 4, 3, 2, 1. Handen op die billen en je hakken zo hoog als mogelijk omhoog trekken. Ook bij deze eventueel om en om. Zo meteen makkelijkere variant. Van de burpee. In 5, 4, 3, 2, 1. Dus je zet de handen op de grond, naar achteren toe stappen, naar voren toe stappen en omhoog klappen. Naar achteren toe stappen, de plank naar voren en recht komen. In 3, 2, 1, naar voren gaan, jumping jacks. Ronde in je hoofd van de 3. Armen strekt boven. Zo meteen knieheffen. 5, 4, 3, 2, 1. Knietjes hoog. Armen meebewegen. Goed omhoog trekken. In 4, 3, 2,
Armen gestrekt. Tot boven. Laatste 10 seconden nog. Gaan we naar knieën. 5, 4, 3, 2, 1. Handen neergaan. Eventueel meer bewegen. Knieën hoog optrekken. Kom op, kom op. Eventueel stappen in plaats van springen. Hop, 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 hop. Laatste. 5, 4, 3, 2, 1. Door naar hakkenbeel. Kom op, kom op. Hartslag moet omhoog gaan. Moet het goed van me krijgen. Nog 10 seconden en dan gaan we de laatste 30 seconden in de makkelijke vorm van burpee. 3, 2, 1 en burpee stappen. Kom maar. Naar een plankje toe blijven stappen en dan even boven je hoofd klappen. Op 15 seconden. In 5, 4, 3, 2, 1. Yes. Oké, goed. Schud even alles los. Eens even je benen losschudden. Dan je armen even losschudden. Handen op de heupen, en de heupen losmaken. Andere kant op. Handen op de knieën, voeten wat dichter bij elkaar. En cirkeltjes maken. Andere kant op. Dan de voeten ietsjes breder uit elkaar naar links en naar rechts. Draai je voeten meenemen. Schouderrol naar achteren. En naar voren. Oké, je trekt langzaam je hoofd naar één kant toe, naar je schouder toe. Voel de rek hier in je zij, bij je nek. Laat het los, andere kant. Laat het los. Nu, kip je borst en draai zo ver als mogelijk naar linker schouder. En als het kan ook zo ver als mogelijk naar achteren toe. Armen laat je gewoon langs je lichaam bungelen. Draai zo ver als mogelijk naar links. Nu terug naar het midden, dus kin gaat naar je borst toe. Draai door naar de rechterkant en kijk zo ver als mogelijk over je schouder, op je rechterschouder. Doe nog één keer, terug naar het midden toe, doordraai naar links. Terug naar het midden, doordraaien naar rechts, zo ver als mogelijk naar rechts. Terug naar het midden, kijk omhoog. Goed, het volgende wat we gaan doen is ja, een zonnegroet. De zon schijnt op dit moment niet, maar we gaan hem wel 5 keer achter elkaar doen. Ik ga de stappen met je doorlopen. Eerst zetten we de handen op de grond. Dan zet je rechtervoet, benen achteren toe. En dan links. Dus nu sta je in een plank. Nu ga je langzaam naar beneden in een push-up. En voordat je de grond aantikt, duw je jezelf
naar voren te doorheen. Je komt dus in de cobra-positie dan terecht. Oké, nu ga je je billen omhoog duwen, hoofd door je armen heen. En nu voel je de rek in de achterkant van je benen en je onderrug is ook lekker relaxed. Zet nu je rechtervoet naast je handen aan de rechterkant. Duw je heup naar beneden. Nu open je je arm met rechts, dus je draait naar rechts open de lucht in. Allebei de benen blijven van de grond, ook je linker achterste been. Zet je hand weer terug. Duw je heup naar beneden. Voor je rek. We stappen met rechts, terug achter, hoofd door je armen heen. Oké, gaan we even naar voren gaan, naar een plank. Vanuit de plank langzaam naar beneden, houd tegen. En net boven de grond, duw jezelf er nog heen, cobra positie. Billen gaan naar achteren, hoofd door je armen heen. Nu gaat linkervoet naar voren, naast je handen. Duw je heupen naar beneden, rechter knie blijft ook net boven de grond. Je opent met linkerhand omhoog, draai open. Je voelt continu die spanningen, jongens, het is geen rek, het is echt ook een oefening. Linkerhand op de grond, duw je heup naar beneden. Linkervoet achter aansluiten, hoofd door je armen, binnen de lucht in. Doen we allebei de kanten, nog een keer eerst. Eerst naar een plank. Nu heel erg langzaam naar beneden. Laat je zakken, houd tegen. Dan net boven de grond, er doorheen duwen. Billen gaan omhoog, hoofd gaat door je armen heen. Nu rechtervoet naast je handen. Duw je heup naar voren. Draai open, rechterhand omhoog. Weer bijzetten, omlaag. Duw je heupen naar beneden toe. Rechtervoet gaat terug naar achteren, hoog door je armen heen. Nu gaan we naar links. Eerst naar een plank. Plank. Nu rustig naar beneden. Houd tegen. Daar doorheen. Cobra. Benen zijn van de grond af. Weer naar achteren. Billen omhoog. Hoog door je armen. Linkervoet naast je handen. Duw je heup naar beneden. Linkerarm omhoog. Draai open. Nu weer beneden bijzetten. Heup goed naar beneden toe duwen. Rechtervoet naar achteren. Billen omhoog, hoofd door je armen. Nog een keer, naar een plank. Langzaam naar een plank. Naar beneden, houd tegen. Houd tegen, net boven de grond. En doorheen. Hele lichaam van de grond af. Binnen naar achteren toe, hoofd door je armen. Rechtervoet naar voren, naast je handen. Duw je heup naar beneden. En rechterhand omhoog. Weer naar beneden, met die hand. Duw naar beneden de heup. Rechtervoet naar achteren. Hoofd door je armen heen. We gaan naar links. Eerst naar een plank. Naar beneden. Houd tegen de push-ups. Langzaam naar beneden. En jezelf er doorheen duwen. Binnen naar achteren. Hoog door je armen. Linkervoet naar voren. Heup naar beneden. Linkerhand omhoog. Helemaal uitstrekken. Bijzetten. Beneden. Linkervoet terug naar achteren. Hoofd door je armen heen. En nu gaan we nog één keertje, maar dan sneller. Dus eerst naar een plank. Nu naar beneden. En doorheen. Billen omhoog. Hoofd door je armen. Rechtervoet naar voren. Goed heup naar beneden. Rechterarm omhoog. Rechterarm omlaag. Goed heup naar beneden. Achteraan bijsluiten. Hoofd door je armen. Naar de plank. Naar beneden. Houd tegen. En doorheen. Binnen naar achteren, hoofd door je armen, linkervoet naast je handen. Heup naar beneden, linkerarm strekken. Weer bijzetten, heup naar beneden, linkervoet naar achteren. Oké, loop nu langzaam naar je handen toe. En kom langzaam helemaal recht. Even de schouderrol maken. We gaan. Even eindigen met wat kort en krachtig. Wil je even drinken? Kan dat nu even. Wat we gaan doen? 1 minuut jumping squats. Dat gaan we voelen aan je benen. En 1 minuut Spiderman push-ups. Een jumping squat is squat, jump, squat, jump. Spiderman push-ups. Daarom hebben we net ook de zonnevoet gedaan. Dat is een push-up waarbij je je knie naar voren toe haalt. Naar de zijkanten. Eventueel kan het ook op je knieën.
2 minuten even je hele lichaam goed tackelen. Oké. Zijn we klaar voor? Jumping squat om mee te beginnen. Voeten ietsjes breder als de heupen. Tekenwijzer naar buiten. Gaan we. 3, 2, 1. En starten. Squat, jump. Squat, jump. Dat is. Eén minuutje. Goed diep zakken. Borst op, navel in. Knieën naar buiten toe duwen. 20 seconden zit erop. Kom op. Goed diep zakken in die squat. We beginnen de verzuring te voelen. We zitten over de helft. Kom op. Laatste 20 seconden, mensen. Kom op, kom op. Door die verzuring heen even. Laatste 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Schud even snel los. Oké. Spider-Man push-ups gaan naar beneden. Beginnen we. In 3, 2, 1. En starten. Dus in een push-up naar beneden. Je knie naar voren te brengen. 1, 2 op je knieën. Hetzelfde principe. Probeer zo dicht als mogelijk naar de grond toe te gaan. Hartslag is hoog. Kom op, kom op. Duwen, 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 duwen. Laatste 13 seconden, kom op. In 3, 2, 1. Oké. Lekker pittig einde. Ga even op je rug liggen. En trek allebei je knieën goed naar je toe. Je hoofd kun je gewoon laten liggen. Hartslag kan zakken. En als het goed is, voel je je rug naar de grond toe duwen. Als je wil, mag je een beetje schommelen. Rol voor de onderrug. Massage voor je onderrug. Oké, kom recht zitten. Benen gestrekt. Rij zo ver als mogelijk richting je tenen toe. Pak ze eventueel vast als dat lukt. Oké, linkerbeen gaat naar achteren. En ga naar achteren toe leunen. Op je handen of op je ellebogen. Of helemaal plat. Als je de rek maar voelt, dat is het belangrijkste. Kom recht, wissel van been. En ga weer zo ver mogelijk naar achteren. Totdat je die rek goed voelt. Hoeft niet helemaal plat te gaan, is niet nodig. Kom op eigen tempo even recht staan. Links, rechts draaien, voeten mee bewegen. Pak even achter je rug vast. Trek je armen zo hoog als mogelijk omhoog. Wil je weer naar voren toe leunen? En dan kun je ze nog wat verder naar voren toe reiken. En trekken. Dit voel je vooral als het goed is in je schouders. Je mag het, ja, het gewoon heel overal in je schouders voelen. En op de achterkant van je benen. Laat los. Kom langzaam recht. Schouderrol naar achteren. Nu je vingers in elkaar. En je draait je pols los.
Schud los. Ga door naar je hele armen los te schudden. Benen los schudden daarbij. Alles lekker losmaken. Ook een beetje schouders op en neer bewegen daarbij. Een beetje zo'n salsa, zo'n dance move. Oké, we eindigen met een diepe ademhaling. Begin beneden. Adem in. Maak je lang. Adem vasthouden. Helemaal uittrekken. En los. Klasse, jongens. Leuk dat jullie er waren. Nu met volle energie doorgaan met het werk.